En een goede aanname. Krijgt hem bij Boerichter. Moeilijke hoek, maar wel raak. Met Bert van Marwijk op de tribune is het Boerichter de Ajax op 2-1 schiet. En op basis van dit doelpunt en zijn prestaties van de afgelopen maanden had de bondscoach goed nieuws voor Boerichter. Dirk Boerichter, van harte gefeliciteerd. Geselecteerd voor het Nederlands elftal. Echt een mijlpaal voor jou. Dat kun je wel zeggen, ja. Ik ben heel erg blij. Hoe kreeg je het te horen? Weer via sms'jes. Ja, altijd sms'jes. Zijn mensen weten het eerder dan ik zelf. Was dat het eerste wat je deed na de training? Ja, ik heb het gelijk op buur gekeken en toen was er nog niks. Maar op een gegeven moment lag ik op de massagetafel. En, toen, ik had geluid wel uitstaan trouwens, want toen ging het beeldschap ging aan en zag ik dat ik sms'je had even lezen. En toen feliciteerde iemand mij. Je was al blij met de voorselectie, dit is helemaal top. Ja, natuurlijk. Dit is waar je van droomt als je klein bent. En als de droom eruit mag komen, dan is dat natuurlijk geweldig. Hoeveel sms'jes had je nu al? Poeh, ik heb ze nog niet geteld, maar dat waren er aardig wat. Wil je ze lezen? Ja? Maar dit is fantastisch voor Dirk. Iedereen speelt natuurlijk heel graag voor zijn land, lijkt mij. En als je van vorig jaar nog in de Jupiler League speelt en nu bij het Nederlands elftal selectie zit. Ja, dat is een groot compliment aan hem. Het is een beloning voor het harde werk in de afgelopen maanden. Ja, nee, ja klopt. Ik heb heel hard gewerkt. Maar goed, ik heb natuurlijk ook team eraan te danken. Want ik heb ook andere spelers die me ook beter laten voetballen. Dus dat is wel belangrijk. Zie jij jezelf al staan op het veld als het Wilhelmus klinkt? Als ik in de basis begin, dan zal ik hem volle borst meezingen natuurlijk. Op de bank trouwens ook, maar in ieder geval dan ziet iedereen het, denk ik. Kun je het volkslied dromen? Ja, ik ken hem wel. Ja, ik ken hem wel. Ja, en hoe ga je staan als je het volkslied moet zingen? Gewoon rustig, handjes op de rug. Hè. Gewoon, zo. Zo dus. Ja.